Op 5 juni was de lancering van de Nintendo Switch 2 en deze was een groot succes. Er werden in slechts enkele dagen maar liefst 3,5 miljoen consoles verkocht. Daarmee is het de snelst verkopende console in de geschiedenis. Als je me volgt, weet je dat ik op het laatste moment toch heb besloten om mijn Switch 2 pre-order te annuleren. Voor mij was het gebrek aan voldoende first-party games. Alleen Mario Kart World in juni en Donkey Kong Bonanza in juli, dat was voor mij simpelweg niet genoeg. Dit betekent echter niet dat er niks te spelen is, want als het op third-party content aankomt, wordt de Switch 2 goed gevuld. Maar of Switch 2-eigenaren op deze game zitten te wachten, is natuurlijk maar de vraag. Een artikel van The Game Business rapporteerde over de eerste weken aan Switch 2 softwareverkoop en daar zou je voorzichtig interessante conclusies uit kunnen opmaken. Laten we maar snel beginnen. Ik zei het al, wat betreft third-party releases was er tijdens de launch genoeg te spelen. Het waren echter wel allemaal games die reeds beschikbaar zijn op andere platformen. Denk aan titels als Cyberpunk 2077, The Bravely Default Remaster, Hitman, Street Fighter 6, Hogwarts Legacy, Civ 7, Split Fiction, Sonic X Shadow Generations, Yakuza en meer. In principe allemaal games die je al hebt kunnen spelen op een ander platform. En tenzij je deze graag on the go wilt spelen, denk ik geen directe aanleiding voor de aanschaf van een Nintendo Switch 2. Maar voor we naar dat rapport kijken wil ik je eerst even meenemen naar 2 april, de dag van de grote Nintendo Direct. Nieuws dat kort na de release naar buiten kwam ging over de cartridges van Nintendo. Nintendo's eigen games worden gewoon uitgebracht als een cartridge product. Maar third parties, die kiezen bijna allemaal voor een nieuwe, goedkopere vorm, namelijk de Game Keycard. Dat is letterlijk een cartridge zonder game erop, alleen een downloadcode. En dat valt niet bij iedereen in de smaak. It is a strange fate that we should suffer so much fear and doubt over so small a thing. Such a little thing. En naar het schijnt zijn de cartridges voor Nintendo Switch 2 heel duur en dus kiezen third parties nagenoeg allemaal voor de Game Keycard om zowel een fysieke presence in de winkels te hebben. Voor sommige gamers was het zelfs een reden om de Nintendo Switch 2 over te slaan. Fysiek verzamelen wordt immers volgens sommigen helemaal kapot gemaakt. Oké, terug naar het rapport van de Game Business. Deze gaat in op de softwareverkoop in de eerste paar weken na de Switch 2 launch. Opvallend is dat een anonieme third party zou hebben gezegd dat de verkopen nog lager uitvallen dan hun laagste prognose. Pijnlijk. De topsellers, Mario Kart World, niet geheel verrassend, Cyberpunk 2077 als third party en ook schijnen de zaken niet super dramatisch te zijn geweest voor publisher Sega, die volgens dit onderzoek top 3 publisher is wat betreft de fysieke verkoop. Die lijkt als enige third party wel redelijk te scoren. Misschien omdat hun titels tenminste nog wat unieker zijn of aantrekkelijker geprijsd, wie zal het zeggen? Het opvallende hiervan is dat alleen Mario Kart World en Cyberpunk 2077 zijn uitgebracht als een volwaardig cartridge product. Hiermee lijken de Game Keycards, los van die van Sega, dus allemaal een flop. Of beter gezegd, deze presteerden ondermaats. Het is te vroeg om te spreken van een volledig fiasco, maar echt goed is het natuurlijk niet. Hebben gamers deze titels laten liggen omdat deze tussen haakjes oud zijn? Het is geen onlogische redenatie gezien de grote overlap tussen Switch-bezitters en PlayStation en Xbox-spelers. Het is daarom zeker niet onredelijk om te stellen dat veel Switch 2-bezitters deze titels wellicht al hebben gespeeld. Of is het toch nog net iets erger dan dat en verzet de nieuwe Switch 2-community zich effectief tegen het concept van Game Keycards? Misschien is het wel het moment waarop fysieke verzamelaars hun stem laten horen. Het is hoe dan ook absoluut een interessante ontwikkeling. Zeker gelet op de laatste aankondiging van Little Nightmares 3, waar er een Switch 2 verpakking is verspreid als zijnde een cartridge product en nu achteraf blijkt dat ook deze release een Game Keycard release zal zijn. Het feit dat men nu al bezig is om bewust consumenten te misleiden is een zeer slechte zaak. Maar wat denk jij? Ik wil het allemaal weten, dus laat je horen in de comments. De link naar dit onderzoek kun je terugvinden in de omschrijving. Klik hier om te zien waarom ik mijn Switch 2 pre-order heb geannuleerd en hier om te ontdekken welke launch games er beschikbaar zijn voor de Nintendo Switch 2. Beide video's staan als het goed is nu in het scherm. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.